Krek Boetenbalk treffen we Wietse, Frank en Jelle. Ze is maar van de andere kant Afsludiek. Ze gaan op maar één doel en dat is alle Alversteden op Redensbedel. Ja, tuurlijk. Nu ligt er ijs. Dit is echt 1 keer in de 15 jaar en dan moeten we hem echt rijden. Wanneer zijn jullie gestart? 7 uur in Leeuwarden zijn we het ijs opgegaan. Dus ik weet niet hoe lang we nu bezig zijn, maar uurtjes. Ja, ik geloof dat het leger speciaal voor ons bepaalde stukken heeft geveegd. Speciaal voor jullie, ja. Speciaal voor ons inderdaad, want de echte gaat niet door, maar die van ons gelukkig wel. Dat ze nou geen stempels krijgen, jou niet, hadden we wel wat op bedacht. Die jongen heeft een iPhone bij zich en we maken overal een foto. Ja. En hier een filmpje, dus dat hebben we een beetje bewijs dat we alles gereden bij elke stad zijn geweest. Vol goeie moed gaan ze richting Luts, het zuiver verneemste zwakke plak op de route. Ik daar treffen we rieders. Waar je opstapt moet je het Van Hariksma-kanaal over. En daar was maandag nog een boot doorheen gegaan. Dus daar hebben we voor de zekerheid maar even het touw vastgehouden. Ga je met z'n allen aan een touwtje? ja, heel spannend. Ja. Hier is het dan Klune. In Warkum komen we het hele spulwetje in. Nou ja, het is lekker. Alleen jammer van de sneeuw, maar dat maakt het wel een echte Elfstedentocht. Ja. Een barretocht. Ja, zeker. Ik zet straks mijn bril weer op en dan kan ik weer wat verder. Kan ik beter zien. De lust was wel het slechtste. Maar jullie gaan het halen? Ja, dit gaan we vanuit. Vandaag nog? En alles morgen. We zien je Leeuwarden. En bij de finish op een bonkenvol elke knieën op een foto. Deze rieders binnen Frensje opstapt en had de boppenkant dus rieden. En toen we even naar Bartelheim en naar Dokkum en dan we weer om. Je dacht, wij pakken het mooiste stuk van de route. Wie het mooi, de blikveert. Nou ja, dat wie toch het beste is like Bobbie. Als ik de Sjen wat een maat van mij had. Wij redden. Tja, dat zucht er dan saai uit. En dan maak je wel wat bekom. De meeste rieders die de hele tocht rieden hopen voor het zuster thuis te wezen. Nou, dat hopen wij dan ik maar.